welkom in deze dienst, ook zij die met ons verbonden zijn met de livestream. De bloemen uit de kerk gaan als bemoediging en groet van de gemeente naar Mattie Kramer. Ze is afgelopen week weer thuisgekomen. De diaconiecollecte is bestemd voor werelddiaconaat, Libanon, Jordanië en Irak. Miljoenen Syriërs zijn hun land ontvlucht en terechtgekomen in de buurlanden Libanon, Jordanië en Irak. Ze leven daar in extreme armoede en proberen daar een nieuw bestaan op te bouwen. Vaak is het lastig omdat ze geen werk kunnen vinden. Kerk in Actie ondersteunt jonge Syrische vluchtelingen en arme lokale families met het opleiden. Sectoren waar veel vraag naar is naar personeel of met het opzetten van een eigen bedrijf. De tweede collecte is bestemd voor de kerk. Menzo is organist, de lector ben ik zelf en de voorganger is dominee Bloemink uit Betegem. De eerste kaars zal nu worden aangestoken van de adventskrans en daarna zingen we het kaarsenlied. Aansluitend zingen we lied 823 vers 1 en 5 en dit zingen we indien mogelijk staande. Dan wensen we u een gezegende dienst. Dus wie komt even in de buigzame steden van de adventkrans? Iemand? Doe ik het zelf. Goedemorgen allen. Dit lied is een lied
Wat past, vind ik, bij de zoveelste klimaatconferentie die onlangs gehouden is in Egypte en waar je nog van alles van kunt denken. Een lied wat zingt als woorden: wij bouwen als ontheemden, wij wonen en wij blijven vreemden. Wil onze woning in de stad, in de wereld bereiden, o God, waar gij het fundament van legt. Laten we hopen en bidden ook in deze viering, maar ook eraan meewerken in de tijd die komt, dat we met elkaar bouwen aan een bewoonbare wereld voor alle mensen, nabij en ver weg. Laten we eerst in stilte Gods nabijheid zoeken. We zijn samengekomen in de naam van onze Heer, die aan hemel en aarde het leven geeft, die altijd trouw is en blijft in zijn oneindige liefde en die met ons zal zijn en blijven tot in de voltooiing van zijn koninkrijk. De Heer van de vrede geeft u zijn vrede, voortdurend in elk opzicht. Hij zei ook vanmorgen met ons allen. Amen. Eerste zondag van Advent vandaag, een tijd van verwachting. We komen er straks wel op terug in lezingen en in de overdenking, de prediking. Een tijd waarin de oorlog in Oekraïne maar doorgaat en de bijna vergeten oorlog in Jemen nog steeds bezig is. Als je kijkt naar Floortje Dessing, die daar een paar keer geweest is en haar reportages uit dat land laat zien, dan besef je wat ook realiteit is voor zoveel mensen al zo lang. Een tijd waarin we verlegen zijn met alle vluchtelingenstromen, ook daar komen we nog wel op terug vandaag in lied en overdenking. Een tijd waarin de welvaart misschien wel heel anders gaat worden en voor meer mensen armoede aan het worden is. Kortom, best wel grote zorgen om de bewoonbare wereld waar wij met elkaar over zongen. Tegelijk is dit ook de tijd van Sinterklaas. Wat gevierd werd en wordt in deze dagen. En ik las deze week een stukje over de geschiedschrijving van Sinterklaas. We zijn laatst bij een toneelstuk van theater geweest over Sinterklaas. Mijn vrouw en ik, de Wien. En er is een heel verhaal aan, maar er zijn veel verhalen bij. En vele legenden, maar ook vele toepassingen. Want er is een verbinding tussen het feest van Sinterklaas ook altijd geweest en met Advent. En eigenlijk was dan het Sinterklaasfeest waar we de gedichten in maken en de presenties in maken. En elkaar ook op de korrel kunnen nemen, maar ook elkaar een spiegel voor kunnen houden. En die spiegel voorhouden heeft eigenlijk ook alles te maken met de verbinding Sinterklaasfeest en Advent. Want dat doen we ook in de Adventstijd. Onszelf een spiegel voorhouden. Wie zijn we eigenlijk? Hoe leven we? Wat doen we? En hoe leven we zo toe naar het feest van het kind? Het feest van de vredevorst straks met kerst. En er is een prachtig lied wat daarbij past. Lied 745, vers 1, 2, 4. En daar willen we eerst de versen van zingen.
vind dat een heel mooi lied wat een prachtige verbinding legt in de tijd waarin we leven, tussen Sinterklaas en Advent, maar gelijk ook met de wereld waarin we leven. En die wereld die is al heel lang zo geweest, van vluchtelingenstromen en oorlogen en narigheid. Ik wil u voorgaan in gebed. Heer onze God, in dit uur willen wij u zoeken. Willen we onszelf door u laten vinden. Heer, laat ons niet ondergaan in te veel, in te snel. Laat ons elkaar niet voorbij lopen. Laat ons elkaar niet te zwaar belasten. Geef ons de ruimte om fouten te mogen maken. Maar vooral ook ruimte om dan te durven leren. En om ons te durven bekeren naar elkaar, naar de toekomst, naar u toe, Heer. Wij willen geloven dat we niet zullen sterven aan onze schuld. Heer, help ons recht in het leven te staan, elkaar recht te doen, ruimte te geven. Heer, help ons te bouwen aan en leiding te geven aan gemeenschapsvorming in uw kerk en in onze samenleving. En neem daarom van ons weg al wat ons belemmert. Vooral ook wat er in onszelf is, wat ons belemmert. Heer, ontferm u. Amen. En ik mag u verkondigen dat God ons genadig is. En genadig zijn wil eigenlijk zeggen dat je adem krijgt. Dat je weer kunt leven. Dat je niet meer benauwd hoeft te zijn, letterlijk en figuurlijk. God is ons genadig. Hij geeft ons adem om te leven. Om ook lef te hebben in ons leven. Om mens te zijn naar zijn beeld. Laten we daarom zingen een Gloria-lied. Het lied wat aangegeven wordt, direct 763. Voor een gebed, dan gaan we luisteren naar een paar lezingen en dan zal ik na de tweede lezing kort iets toelichten op wat daarna volgt. Heer onze God, dat hebben we nodig. Genade zeg, maar adem om te leven. Lucht krijgen en lef in het leven om mens te zijn. We komen hier samen vanmorgen niet alleen voor onszelf, maar ook voor alle mensen die om ons heen in de dorpen leven, in de wereld. Uit naam van iedereen. Om u, God van vrede en van liefde, te zoeken. Voor onszelf in de eerste plaats, zodat we mens kunnen zijn. Maar voor de wereld waarin we leven net zo goed. Wil ons helpen om weg te doen uit onszelf wat ons belemmert.
zal ons helpen om anderen erbij te helpen. En zo bruggen naar elkaar te slaan, dichtbij en ver weg. Heer, vergeef wat niet goed is. Help ons recht te doen. Ontfermen. Amen. We lezen uit Jesaja 11. En we horen dat voorgelezen. En daarna is er een lezing uit Mattheüs. Hoor dan nu naar het woord van de Heer uit het Oude Testament, uit het boek Jesaja, hoofdstuk 11, de versen 1 tot en met 5. Maar uit de stronk van Isaïe schiet een telg op, een scheut van zijn wortels komt tot bloei. De geest van de Heer zal op hem rusten, een geest van wijsheid en inzicht, een geest van kracht en verstandig beleid, een geest van kennis en eerbied voor de Heer. Hij ademt eerbied voor de Heer. Zijn oordeel stoelt niet op uiterlijke schijn, noch grondt hij zijn vonnis op geruchten. Over de zwakken velt hij een rechtvaardig oordeel. De armen in het land geeft hij een eerlijk vonnis. Hij tuchtigt de aarde met de geesel van zijn mond. Met de adem van zijn lippen doodt hij de schuldigen. Hij draagt gerechtigheid als een gordel om zijn lendenen en trouw als een gordel om zijn heupen. We gaan nu naar het woord van de Heer uit het Nieuwe Testament, uit Mattheüs 1, vers 1 en 5 en 6. Overzicht van de afstamming van Jezus Christus, zoon van David, zoon van Abraham. Salmon verwekte Boas bij Rachab. Boas verwekte Obed bij Rut. Obed verwekte Isaïe en Isaïe verwekte David, de koning. David verwekte Salomo bij de vrouw van Uria. Waarom de tweede lezing? Past in deze tijd, maar in deze tweede lezing is ook Rut genoemd. En Rut is een van de voormoederen, zou je kunnen zeggen, de voorouders van Jezus. Een oermoeder, zou je kunnen zeggen, van Jezus. Ze was getrouwd geweest met de zoon van Naomi, die met haar man en kinderen vanwege hongersnood gevlucht was uit Bethlehem in Juda naar Moab. En daar waren zij vreemdelingen, vluchtelingen. Maar zoals Naomi haar man verloor, ging ook de man van Rut dood. En toen Naomi terug wilde naar Bethlehem, naar Juda, besloot Rut om als een vluchteling opnieuw mee te gaan met haar. En werd zij een vreemdeling in Bethlehem. Nou, over deze vrouw Rut zingt Stef Bos het volgende lied. Ik vind het een prachtig lied, wat eigenlijk net zo gaat over de tijd waarin wij leven. Laten we luisteren. Ik is een vreemde hier, ik heb mijn land gelost, ik heb jouw pad gekruist, ik heb jouw spoor gevolgd. Jij hebt gezegd aan terug, moet niet op mij vertrouwen, maar jij is het deel van mij. Hoe kan ik zonder jou? En ik weet die toekomst is onzeker en die donker is dichtbij. En ik weet ons wacht een lang reis, recht door die woestijn. Recht door die woestijn. Maar jouw land is mijn land. Jouw volk is mijn volk. Jouw taal is mijn taal. Jouw God
is mijn God en jouw droom is mijn droom. Jouw pad is mijn pad, jouw toekomst, mijn toekomst. Jouw hart is mijn hart, mijn hart. En ik weet jouw volk is bang voor ons wat anders is, maar ik zal bruggen bouwen daar waar die afgrond is. En ik zal terug verlangen wanneer die wind zal waaien, wat uit die zuiden komt van mijn geboortegrond. Maar ik zal sterk wees en ik zal oorleven, want ik wil naast jou staan, al zal dit moeilijk wees. Al zal dit moeilijk wees. Want jouw land is mijn land en jouw volk is mijn volk. Jouw taal is mijn taal en jouw God is mijn God. En jouw droom is mijn droom. En jouw pad is mijn pad. Jouw toekomst, mijn toekomst. En jouw hart is mijn hart. En mijn deel is jouw deel. En mijn brood is jouw brood. Jouw leven, mijn leven. Jouw dood is mijn dood. En wanneer die donker komt en jouw mensen mij ontwijken, zal ik mijn liefde geven totdat die haat verdwijnt. Totdat die haat verdwijnt. Jouw huis is mijn huis. En jouw angst is mijn angst. Jouw stilte, mijn stilte. Jouw land is mijn land. Is mijn... We worden nu uit het woord van de Heer uit Mattheüs 3, de versen 1 tot 12. In die tijd trad Johannes de Doper op in de woestijn van Judea. Hij verkondigde: kom tot inkeer, want het koninkrijk van de hemel is nabij. Dit was de man over wie de profeet Jesaja sprak toen hij zei: luid klinkt een stem in de woestijn. Maak de weg van de Heer gereed. Maak recht zijn paden. Johannes droeg een ruwe mantel van kameelhaar met een leren gordel. Hij voedde zich met sprinkhanen en wilde honing. Uit Jeruzalem, uit heel Judea en uit de omgeving van de Jordaan stroomden de mensen toe. En ze lieten zich door hem dopen in de rivier de Jordaan, terwijl ze hun zonden beleden. Toen hij zag dat veel Farizeeën en Sadduceeën op zijn doop afkwamen, zei hij tegen hen: adergebroed, wie heeft jullie wijsgemaakt dat je veilig bent voor het komende oordeel? Breng liever vruchten voort, die een nieuw leven waardig zijn. En denk niet dat je bij jezelf kunt zeggen: wij hebben Abraham als vader. Want ik zeg jullie, God kan uit deze stenen kinderen van Abraham verwekken. De bijl ligt al aan de wortel van de boom. Iedere boom die geen goede vrucht draagt, wordt omgehakt en in het vuur geworpen. Ik doop jullie met water, ten teken van jullie nieuwe leven. Maar na mij komt iemand die meer vermag dan ik. Ik ben zelfs niet genoeg om zijn sandalen voor hem te dragen. Hij zal jullie dopen met de Heilige Geest en met vuur. Hij houdt de wan in zijn hand. Hij zal zijn dorsvloer reinigen en zijn graan in de schuur bijeenbrengen. Maar het kaf zal hij verbranden in onblusbaar vuur.
Toen kwam Jezus vanuit Galilea naar de Jordaan om door Johannes gedoopt te worden. We zingen nu lied 1014 in zijn geheel. Gemeente van onze Heer, vandaag, eerste zondag van het kerkelijk jaar, dus ook de eerste zondag van Advent. Periode van verwachting, van een vredevorst, van licht in duisternis. We gaan ook letterlijk door de donkerste weken van het jaar heen. Tijd na de coronapandemie, met nog steeds ingrijpende beperkingen in de samenleving, niet zozeer vanwege de maatregelen, maar vanwege de gevolgen in de culturele wereld, de sportwereld, de maatschappelijke wereld, verenigingen. En dan komt er nog van alles bij. Als we
het niet zouden hebben beseft, dan is onze laatste jaren eens te meer duidelijk geworden dat wij wereldburgers zijn. Vliegtuigen vliegen al sinds jaar en dag naar alle uiteinden van de wereld en brengen mensen voor al te vaak spotprijzen naar allerlei vakantiebestemmingen. Ziektes verspreiden zich daardoor in no time van het ene werelddeel naar het andere werelddeel en dat zal niet ophouden. Ik ben onder andere een boek aan het lezen, ik lees ze wat door elkaar zo nu en dan, ze liggen wel weer eens even, dan lees ik wat verder, over de geschiedenis van de mensheid. En dan valt het me steeds weer op dat het eigenlijk nooit anders geweest is vanaf het begin van de mensheid. Dat om allerlei redenen hele volkstammen naar andere streken zijn getrokken. Is niet alleen van deze tijd, het is altijd zo geweest. Om redenen van macht bijvoorbeeld. Of om redenen van armoede en honger. Later om redenen van geld, toen geld een rol ging spelen. En nu al decennia ook om reden van vakantie, veiligheid, armoede en de vreselijke oorlog in de Oekraïne doet onze welvaart en onze wereldorde door elkaar schudden. En meer dan eens merken we dat de culturen, gewoontes veranderen van tijd tot tijd daardoor. 75 jaar hebben we in ons land vrede gekend in Europa. Niet overal, Zuidoost was het wel eens wat anders, we weten het. En nu is er oorlog in Oost-Europa. En nog steeds, het is gezegd, in Jemen, Syrië en diverse landen in Afrika. Vrede is een verre vanzelfsprekende zaak. En vrede valt ook niet los te zien van waarden en normen. Niet los te zien van het probleem van armoede en rijkdom. Het valt niet los te zien van het probleem van warmte, water en droogte. En dat wordt alleen maar urgenter en urgenter de komende tijd. Vrede valt niet los te zien van de zin, de bestemming van hoe wij ons leven ervaren. Het is niet los te zien van vrede in jezelf en vrede met God. En om vrede te verwerven en te behouden, hebben we meer dingen nodig. Goed burgerschap en ook goed leiderschap. En dat laatste, goed leiderschap, lijkt in onze tijd een schaars goed te zijn. In de botsingen van culturen, in de botsingen van allerlei opvattingen, lijken de felle uitersten steeds meer op de voorgrond te treden. Meer en meer zijn er demonstraties en tegendemonstraties. Uitingen van onbespreekbare tegenstellingen en een leven in het eigen gelijk en de bubbels van eigen waarheden, gestoeld op feiten of juist ontkenning van feiten. Met dictatoriale trekken bij diverse leiders in de wereld. En met een steeds groter wordende afstand lijkt het wel tussen overheden en grote groepen burgers, ook in ons eigen land. Maar wie bepaalt nou wat onze waarden en normen moeten zijn? Wie bepaalt nou wat de zin en de bestemming van ons leven is? Wie bepaalt wat vrede in en met jezelf, wat vrede met God is? Ieder voor zich doen en laten wat je zelf wilt, is dat nou het hoogste goed? Soms lijkt dat in onze westerse wereld wel zo te zijn. Maar dan, weten we het zeker, zal het recht van de sterkste altijd zegevieren. En er zullen altijd weer mensen zijn die zich als leider opwerpen met zachte en met harde hand. En die zeggen wat jij het hoogste goed moet vinden, waar je moedeloos van kunt worden. Maar dan, we zijn hier in de kerk, we hebben gelezen uit de Bijbel, is er een alternatief. Hoe blijven we zoveel mogelijk mens en medemens? Hoe komen wij vrede op het spoor? We lazen vanmorgen, we hoorden voorlezen uit Jesaja. En onder andere met zo'n oud Bijbelverhaal zullen we het onder meer moeten doen. Het speelt in een tijd waarin het volk van Israël ook te maken had met dictators die lak hadden aan God nog gebod. Een tijd waarin grote groepen van de bevolking van Israël gedwongen moesten verhuizen naar een ander gebied, een ander land. Ook vluchtelingen, vreemdelingen, Rut. En dan is er Jesaja, een profeet die zich niet neerlegt bij hoe het nu eenmaal is. Een man, een mens die zich afvraagt, wat is nou eigenlijk goed burgerschap? En wat is nou eigenlijk goed leiderschap? En Jesaja benoemt waar wij als burgers en als leiders onze waarden en normen vandaan kunnen halen. Als geen ander, zo lees ik dat,
weet Jesaja dat als het in de top van een organisatie niet goed zit, als het in de leiding van een organisatie of een land niet goed zit, dat daar ook onder werknemers en onder burgers het niet goed kan gaan. En daarom heeft Jesaja het over de mens en de leider die zo nodig is en die hij verwacht. Waarvan hij zegt, hij is vervuld van de geest van de Heer. De geest die wijsheid geeft en inzicht, kracht voor een goed bestuur, kennis van goed en kwaad, ontzag voor de Heer. Hij gaat niet af op uiterlijke schijn. Hij oordeelt niet op grond van geruchten of zeg maar fake news. Hij komt op voor het recht van de zwakken. De armen geeft hij een eerlijk proces. Maar Jesaja weet ook als geen ander dat burgers, de bevolking ook voor zo'n nieuwe leidsman open moeten staan. En dat de mensen van het volk die waarden en normen zich ook moeten willen toe-eigenen. Kennis, wijsheid en verstand zijn in het Oude Testament anders dan alleen maar ratio, reden en vernuft. In het Oude Testament veronderstellen kennis, wijsheid en verstand ook een wezenlijke verbondenheid tot de diepst van je ziel met de heilige van Israël. Met de eeuwige, Jahweh, God. Hij die er zal zijn, die er is. En zijn Torah, zijn woord en woorden van leven. En die eeuwige is ons nog meer nabij gekomen in Jezus de Christus. En zonder die verbondenheid met de eeuwige leiden kennis en wijsheid en verstand niet tot vrede voor alle mensen. Kort en anders gezegd, de kennis en de wijsheid en het verstand waar Jesaja het over heeft, is niet iets wat je nou eenmaal wel of niet hebt. Maar het is iets hoe je als mens in je verbondenheid met de eeuwige elke dag weer in het leven en de moeilijkheden, de beperkingen en de uitdagingen van elke dag om kunt gaan. Met vluchtelingenstromen, met grote tegenstellingen, met oorlog. Je zou kunnen zeggen ook dat de woorden van Jesaja over wie hij verwacht een profielschets is voor managers, leidinggevenden, wethouders, bestuurders, ministers, regeringsleiders. En zulke leidinggevenden, zulke regeringsleiders hebben we ook nodig. Die uitstijgen boven de competitie. Competitie met elkaar. Boven de strijd, boven haat en nijd, boven de tegenstellingen. Zeg maar een messiaanse leidinggevende. Wat nog iets anders is dan alleen maar charismatisch. Maar ook van ons als kerkmensen, dorpsmensen, burgers in onze samenleving, wordt zeg maar een messiaanse levenshouding verwacht in deze wereld. Een wereld waar mensen met elkaar in vrede leven. Een aarde die levensvatbaarheid biedt voor elk mensenkind. Is dat niet waar wij in deze adventstijd ons weer opnieuw kunnen gaan richten? Ons oefenen om in die verwachting te leven en ook tekenen af te geven in de kleine en de grote samenleving. Kiezen voor het vredewijk is van een hogere orde dan kiezen voor winstbejag. Kiezen voor het leven van en met mensen om je heen is van een hogere orde dan reizen naar verre landen. Kiezen voor het gewone goed doen is van een hogere orde dan alles willen doen wat maar kan. Wat verwachten wij? Wie verwachten wij? Wat doen wij er zelf concreet aan? Trekken we ons terug in angst? Of keren we ons af van wat er gebeurt om ons heen? Of gaan we op zoek naar wat wel mogelijk is? Hebben we oog voor jongeren en ouderen die op zoek zijn naar wat samen kan? Jongeren die juist willen ontdekken, ook met andere jongeren wat ze kunnen doen, hoe de toekomst kan worden. En ouderen die zoveel contacten soms missen in eenzaamheid. Op zoek gaan naar vrede en licht in de duisternis is zo belangrijk in onze wereldsamenleving en onze dorpensamenleving. In de jaren 70 was ik zelf heel actief toen woonde ik nog in Amsterdam, ik studeerde daar, in de landelijke politiek in de jaren 5. En tegelijkertijd werkte ik in mijn studietijd van theologie en ethiek in 2 Amsterdamse verpleeghuizen.
leuke contrasten. Je bent landelijk politiek bezig en je ondersteunt ministers en je denkt aan wat ze moeten doen. En door de week verder kom je ook een verpleegtehuis waar mensen in het laatste stadium van K, zoals ze dat noemen in Amsterdam, zitten, kanker, of al lang dementerend zijn. En dat bepaalde mij erbij in die tijd dat het alleen maar zin heeft om iets aan maatschappelijk lijden te doen, als je ook wat doet aan het individuele lijden en omgekeerd. En zo wil ik ook uitzien naar onze vredevorst, naar het koninkrijk van God. Prima om je te bekommeren om de grote dingen in de wereld, maar bekommer je ook om de kleine mensen in de wereld en omgekeerd. In de komende adventstijd, waarin we nu zitten, kunnen we ons met die verwachting bezighouden. Het is een prachtig Joods verhaal. Vertel het wel eens een ander als mensen ontmoedigd zijn en zeggen, ach, wat haalt het uit wat je doet. Dat er altijd 36 rechtvaardigen zullen zijn, waren en zijn en blijven, waarom de wereld door kan draaien. En wie het zijn, maakt niet uit. Misschien kun je het zelf een dag zijn, of een paar dagen, of wat langer. Misschien is het een ander om je heen, dichtbij of ver weg. Maar omdat die 36 rechtvaardigen er zijn, kan alles doorgaan, kan het menselijk leven doorgaan. Ik vind het een prachtverhaal. Zoals er zoveel verhalen zijn, en één verhaal wil ik mee besluiten. Een verhaal van dominee Nico te Linde, die ook zelf heel pastoraal vaak bezig was. 2 regisseurs stonden op de stoep van de kerk. Met een foto. Kent u deze persoon? Ja, zei ik, dat is Henk. Jaren geleden ontmoette ik hem in Nijmegen, in de pompenkliniek. Hij had een ernstig delict gepleegd en zat daar om van de duivelen genezen te worden. Katholiek was hij, zeg maar klant van een pater, maar ik praatte ook wel eens met hem. Later verhuisde hij naar Amsterdam, ik ook. Een week voor Kerstmis belde hij op. Hallo Nico, je spreekt met Henk. Het duurde even voor ik wist welke Henk, want ik kende en meer. Ik wou even bij je langskomen, is dat goed? Natuurlijk, laten we gauw een afspraak maken. Ik keek in mijn agenda. Ja, voorlopig eigenlijk geen ruimte. Wat wil je, een week voor Kerstmis? En daarna nog een paar dagen weg. Ik zeg, Henk, kijk, ik zit nu wel met Kerstmis. Ja, ik ook, zei Henk. Om 6 uur vanavond, zei ik. Want mooie kerstgedachten uitzenden, maar een paar dagen geen tijd voor Henk hebben, dat gaat natuurlijk niet. Want Henk liep met zijn ziel onder zijn arm. En dat is altijd al zwaar, maar met Kerstmis helemaal pijnlijk. Henk, wat doe jij in de kerstnacht, vroeg ik. Weet ik nog niet, zei Henk. Ik vertelde hem dat ik van plan was dan in de Westerkerk die oude riten van de komst van het licht te introduceren. Ik had het geleerd in de pompenkliniek, in de paasnacht. Dan werden alle lichten gedoofd, niet te lang, maar er waren alle patiënten die de spanning moeilijk konden verdragen en dan boe riepen of zoiets. En dan kwam de pater binnen met een grote brandende kaars en die riep ook iets. Het licht van Christus. Eigenlijk het enige dat je tegen de duisternis in en tegen de angst in kunt roepen. Het licht van Christus. En iedere kerkgang had dan een kaarsje en er werd het licht doorgegeven. Een prachtig gezicht, dat lopende vuur, dat zich verspreidende licht. En ik vroeg Henk of hij als goed katholiek mij wilde helpen in de kerstnacht achter in de kerk die kaars te bewaken en aan te steken. Hij kwam. Iemand las uit Jesaja. Het volk dat in duisternis wandelt, zal een groot licht zien. En op de achterste bank pakte Henk zijn lucifers, deed de kaars aan en gaf die aan mij. En ik stak hem in de hoogte, een lichtpuntje in een verder donkere kerk. Licht van Christus, riep ik. Voor Henk, voor mij, voor jullie allemaal had ik erbij willen roepen, maar dat deed ik maar niet. Ik dacht, jullie moesten eens weten wie daar vanuit die achterste bank die kaars ontstoken heeft in zijn duister, in ons duister. Maar ik riep alleen, licht van Christus. Ik kan dat nou wel vertellen, want Henk is er niet meer. Kent u deze persoon? Vroegen de regisseurs. Ja, zei ik, dat is Henk. Een
paar dagen later hebben we hem begraven in Amsterdam op Sint Barbara. Er waren wel 200 mensen. Ontroerend. Henk had echt geprobeerd iets van zijn leven te maken. Een moeilijk leven. Dat eigenlijk al met een achterstand begon. En als de duivelen van binnen weer opspeelden bij hem, ging hij naar een priester of naar het leger des hels. Of dan kwam hij bij ons langs. En dan zei hij, hou me alsjeblieft vast. Wat Hollands is voor Kyrie eleison. Zijn geloof heeft hem vaak staande gehouden of geholpen opnieuw te beginnen. Maar toen de duivel in een ander losbrak, had hij geen verweer. Aan zijn graf hebben wij de Heer om ontferming gevraagd. Voor Henk en voor zijn moordenaar. En nog 1 keer heb ik licht van Christus geroepen. Eigenlijk het enige dat je tegen de dood in kunt roepen. En de zondag na de begrafenis, toen ik in onze kerk tot Henks gedachtenis sprak, hoorde ik de organist ineens Panis Angelicus spelen. Brood van de engelen wordt het brood van de mens. Het brood van de hemel maakt een einde aan de schaduwen in ons bestaan. Panis Angelicus hoorde ik. Hou me vast. Kyrie eleison, Heer ontferm u. Advent. Laten ook wij zelf een lichtend voorbeeld zijn. En aan dit Panis Angelicus gaan wij samen luisteren. Amen.
Ik ga u voor de gebeden, dankgebed, voorgebed, dus ruimte voor het eigen stilgebed. En dan bidden we samen met onze Vader. Laten we bidden. Heer ons God, dank u voor elkaar. Voor wat we voor elkaar kunnen betekenen hier in de kerk, in Arem, de gemeenschap. Voor wat we in familie, in met buren, met kennis om ons heen kunnen betekenen voor elkaar. En dat ook voor mensen om ons heen, dichtbij en ver weg. Dank u voor gezondheid van allen die gezond zijn. Voor de mogelijkheden die ons gegeven worden om zoveel voor en met elkaar te doen. En we bidden u voor degenen die onze voorbeden nodig hebben. We denken aan mensen in verdriet. Omdat ze iemand verloren hebben, afscheid hebben moeten nemen. Soms naar een heel lang leven. En soms naar een veel te kort leven. Heer, ontferm u. We bidden u voor degenen die vastzitten in hun leven. Geen plezier beleven. Geen voldoening uit het leven halen. We bidden om het wonder dat zij eruit los kunnen komen. Misschien ook wel door anderen heen. En uiteindelijk weer vanuit zichzelf. Heer, ontferm u. We bidden u voor de mensen in de oorlog in deze wereld. Van die van de Oekraïne onze dichtstbij is, letterlijk en figuurlijk. We bidden om vrede. Dat er onverwachte vrede mag komen. Dat toch de mensen die voor de menselijkheid kiezen, de overhand krijgen waar besluiten vallen. En we bidden voor al het verdriet wat er is. Voor allen die in verwoesting moeten leven. Heer, ontferm u. Er is zoveel waar we voor zouden kunnen bidden. Geef ook dat we daar op onze eigen manier, in onze eigen tijd, ruimte voor vinden. Ook van de week. We willen luisteren naar wat we in ons stilgebed tot u willen zeggen. Heer, ontferm u. En samen bidden wij tot u, onze Vader. Die in de hemel zijt. Uw naam wordt geheiligd. Uw koninkrijk komen. Uw wil geschieden. Gelijk in de hemel, als ook op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood. En vergeef ons onze schulden. Gelijk wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in de verzoeking, maar verlos ons van de dood. Want van u is het koninkrijk, en de kracht, en de heerlijkheid, tot in eeuwigheid. Amen. Er is nu gelegenheid voor de collecte. De collectedoelen zijn genoemd in het begin van de viering. En daarna zingen we een slotlied. U krijgt de zegen mee, ik ook trouwens. En daarna zingen we nog een lied na de zegen.
Dank aan de biermerist en de organist en de koster. Dat ik kan al van alles bedenken thuis en opgeven. Het is fijn dat het dan ook weer zo voor elkaar komt in de viering zoals het gebeurd is. Ik wens u allen een hele goede week toe. Veel gezondheid, veel goeds in alles wat u gaat doen. En laten we heen gaan met de zegen van onze Heer en dan ons lied naar de zegen zingen. De genade van onze Heer Jezus Christus en de liefde van God, en de gemeenschap van de Heilige Geest, zij en blijven met u allen.